20-jarige student doodgestoken in Vlissingen. Tientallen jongeren getuigen van fatale steekpartij. En verder in deze uitzending. Oemoemoenoe, Engelse coach biedt hulp. En 10 dagen films, maar eerst de rode loper. Goedenavond. Een dramatisch einde aan studentenfestival Kick-Off in Vlissingen gisteravond laat. Een 20-jarige student van Scalda werd neergestoken en is overleden. De verdachte is een 16-jarige jongen uit Middelburg. Verslagenheid vanmorgen op het Bellamy-park. Terwijl gisteravond hier honderden studenten de start van het nieuwe schooljaar vieren, voltrekt zich een drama. Nog geen 12 uur later zitten omwonenden nog altijd vol ongeloof. I come from a very different place, and so my little knowledge of Europe, I definitely wasn't expecting that. But yeah, it's quite sad to hear. Ik heb dan gisteravond hier, toen ik thuis kwam van werk, ook even buiten gelopen. Ik denk dat ik familieleden van de jongen heb horen huilen, heb horen krijsen. En dat gaat door merg en been. Dat is natuurlijk vreselijk zoiets om dat te zien. Gisteravond, iets over 11:30. Terwijl feest-dj Ruud speelt, krijgt iets verderop een aantal jongeren ruzie. Tientallen mensen zijn ooggetuigen van wat er dan gebeurt. Zo'n 10 meter naast het podium ontstond een grote vechtpartij. Volgens ooggetuigen wilde het slachtoffer de ruzie sussen, maar daarop werd hij gestoken. Hulp was er heel snel bij, maar dat mocht helaas niet meer baten. De politie hoort al snel na de steekpartij van getuigen wie er zou hebben gestoken. Het zou gaan om een 16-jarige jongen. In de wijk Douwendalen in Middelburg vinden ze hem, maar hij rent er vandoor. Na een korte achtervolging pakken ze hem op. Het slachtoffer is René Lavijst uit Vlissingen, 20 jaar oud dus. En hij voetbalde bij VC Vlissingen. De club heeft alle wedstrijden voor komend weekend afgelast. René studeerde aan het Scalda. In de loop van de dag werden op het Bellamy-park de eerste bloemen neergelegd ter nagedachtenis aan het slachtoffer. Op zijn school hing de vlag vandaag al stok. Vanmiddag was slachtofferhulp ingeschakeld voor leerlingen van de HZ die getuigen waren van de steekpartij. Mensen vertelden wat ze hadden gezien. Mensen hielden elkaar ook gewoon echt vast. Mensen huilden. De studenten die er dichtbij stonden en die op een gegeven moment ook echt een kring hebben gemaakt om de hulpdiensten ruimte te geven, maar die dus ook heel dicht hebben meegemaakt. Je zag hoe ontzettend die ook elkaar vasthielden. Dus dat was eigenlijk de kern van de bijeenkomst. Het was heel erg goed om met iedereen bij elkaar te komen en gewoon ook te erkennen dat dit als een bom is ingeslagen om met elkaar uit te spreken hoe we meeleven met de familie van het slachtoffer, de kennissen van het slachtoffer. En ook, ook heel praktisch wat je kunt doen als je zoiets mee hebt gemaakt om het te verwerken. Want het is echt een psychologisch proces. In het gebouw van Scalda in Vlissingen is een ruimte ingericht waar leerlingen en docenten een condoleanceregister kunnen tekenen. Geen treinen vandaag in Zeeland door een staking van het NS-personeel. Die staking was niet in onze provincie, maar in het westen en het noordwesten van het land. En toch reden er nergens treinen. De NS heeft uit voorzorg alles stilgelegd. De inzet van de stakingen is een betere CAO voor de NS-medewerkers. Meer salaris en maatregelen tegen een te hoge werkdruk. Oemoemoenoe degradeerde vorig seizoen uit de ereklasse, de hoogste rugbycompetitie in ons land. De club uit Middelburg wil nu met de nieuwe trainer Phil Lek graag terug naar dat hoogste niveau. Maar de vraag is of dat realistisch is. Oemoemoenoe is in voorbereiding op de nieuwe competitie die volgende week begint. In de eerste klasse, een niveautje lager dan vorig seizoen. Nieuw bij de club is trainer Phil Lek, de opvolger van Rewiti Montgomery, die terug naar zijn vaderland Nieuw-Zeeland is. Phil Lek is een ervaren professioneel coach uit Engeland die zo'n 6 jaar in Nederland actief is. De club en Lek hebben grote plannen. Good. Keep working. Yeah, keep working. We've planned for 3 years, and we've got big plans for where we're going and what we're going to try and do with the club. Obviously, you can see the juniors behind us. We want to build the junior section. We want to upskill all the coaching staff because I'm a coach educator as well.
So I'm going to do some work on a Wednesday night with the coaches and with the juniors. And then the first team on Tuesdays, Thursdays and the weekends. Lek, die normaal in Rijswijk woont, is nu zo vaak in Middelburg dat hij ook maar in Zeeland is gaan wonen. Yeah, but I've just bought a little house in Wissenkerke, so I've sort of put the distance in half. And I just love the little place. It's such a great little place, and it's so chilled and close to the beach and whatever. So living the dream at the moment. It's good. Lek was in het verleden al eens in beeld om trainer te worden bij Umumunu en is dan toch binnengehaald via contacten binnen de club. Met Lek aan het roer waait er een frisse wind. Andere aanpak, andere methodes. Gewoon compleet anders. Niet beter of slechter, of dat is helemaal niet aan de orde. Maar gewoon een andere visie, andere kijk. We gave ourselves a target of 10% extra skill level and 15% extra fitness. And we're getting there. So I'm really pleased with the way that they've trained pre-season. So they might be the same players, but in the same instance they've got a different attitude at the moment. Waar het toe moet leiden is nog onduidelijk. Terug naar de hoogste klasse is uiteindelijk het doel, maar ook moeilijk. It's a hard league because obviously there's 2 or 3 Aeroclass clubs come down as well with the restructure. So it'll be hard to get out of it. But we need consistency. I mean, they consistently lost last year, and now we need to teach them to be consistently winning. It's not going to happen overnight. Wat erin zit, zo hoog mogelijk spelen. En is dat weer promoveren, dan promoveren we weer. En zo niet, ja, dan blijf je zo hoog mogelijk spelen. Alles eruit halen wat erin zit. We spelen om te winnen. Lek is niet de enige nieuweling binnen de club. Deze 20-jarige Lazar Tatomir uit Kroatië wil zich in Europa verder ontwikkelen als rugbyer en is mede op voorspraak van Lek in Middelburg terechtgekomen. En via de Hogeschool Zeeland is Liam Moran uit Hongkong, 19 jaar, ook bij Umumunu gekomen. Maar daartegenover staat weer het vertrek van Gabor Bezuijen. De eerste tegenstander is de Bessets uit Sassenheim, uitgerekend de oude club van trainer Phil Lek. En wie het wil volgen moet even opletten, want na 9 seizoenen op zaterdag gespeeld te hebben, speelt Umumunu voortaan de wedstrijden op zondag. Het filmfestival in Vlissingen begint vandaag. Film by the Sea heeft 2 magere jaren achter de rug. En de bezoekersaantallen in de theaters en bioscopen zijn nog lang niet terug op het niveau van voor de coronacrisis. En dat baart de organisatie toch wel zorgen. Ik ben best wel een beetje zenuwachtig, moet ik eerlijk zeggen. Want in de afgelopen 2 jaar hadden wij een festival. En dat was gewoon ongeveer het enige filmfestival wat door kon gaan. Omdat we 2 keer tussen lockdowns in zaten. En toen vielen de bezoekersaantallen mij enorm mee. Nu merk ik gewoon van ja, alles kan weer. Er is van alles en nog wat te doen. Nu is er gewoon zoveel te kiezen dat ik dus maar hoop dat de mensen dan ook weer massaal naar Film by the Sea gaan komen. De openingsfilm is in elk geval een publiekstrekker. Only be the second man I have ever had sex with. Oh God. No, Nancy. This is crazy. Nancy. It's terrible. It's wrong. Nancy. Yes. Let's go to bed. Okay. Het gaat dus over een vrouw van een zekere leeftijd die weduwe is geworden en dan vindt dat ze eigenlijk gewoon heel wat tekort is gekomen, met name op het gebied van seks. En dan huurt ze dus een sekswerker in en daar heeft ze een aantal afspraken mee in een hotelkamer. What's the oldest person you've ever done it with? 82. 82? Yeah. 82? Nancy. Okay, I'm feeling a bit better now. Ja, we gaan naar Vlissingen, naar Anke Tannihat toe. Anke, is het een voltreffer, deze openingsfilm? Ja, bedoel, ik heb alleen de trailer gezien, maar ik kan niet wachten. Het lijkt me erg leuk. Het is heel jammer dat Emma Thompson er niet is vanavond. Ze hebben het wel echt heel erg geprobeerd. Niet gelukt. Katie Brandt, de scenario-schrijfster, is er wel. Zij is ook een stand-up comedian. Het is in ieder geval volgens mij een erg grappige film. Ja, nou is dit editie 24 alweer van het festival. En het is een spannende, volgens de festivaldirecteur. Ja, en dat geldt niet alleen vanwege de bezoekers. Kijk, het festival staat een beetje op een soort kruispunt. Sinds jaar en dag staat er al Internationaal Filmfestival op de posters. Maar dat is het eigenlijk nog steeds niet. Want daar moet je wel iets meer voor doen dan alleen maar buitenlandse films vertonen. Dan moet je echt de samenwerking aangaan met andere Europese filmfestivals. Nou, die plannen zijn er wel. Er wordt op dit moment gesproken met een Spaans festival in Barcelona en eentje in Noorwegen. Maar zover is het nog niet. Maar als dat gaat gebeuren, dan zou Film by the Sea wel eens een heel ander filmfestival kunnen worden. Ik zit hier een beetje in een soort spagaat. Want enerzijds wil ik natuurlijk gewoon zorgen dat Film by the Sea voor het publiek blijft wat het is en wat men er leuk aan vindt. Maar ik heb stiekem ook wel mijn ambities. En die zijn dat ik best wel zou willen dat dit een
internationaal filmfestival wordt met een internationale competitie, een internationale pers. Ja, zeg maar, het kan aan de Noordzee, waar ik het al wel eens vaker over heb gehad. Maar als festivaldirecteur voor het publiek vind ik het gewoon heel belangrijk dat dit festival zoveel mogelijk mensen 10 hele fijne dagen bezorgt met prachtige films. Ja, Anke, even iets heel anders dan nog. Heb jij je aan de dresscode gehouden? Ik wel. Ik wel in ieder geval. Er zijn nog steeds heel veel mensen die het niet snappen. Dat een gala-première betekent dat je als man een smoking aan moet en als vrouw een lange cocktail of avondjurk. Maar er staat wel op de uitnodiging expliciet dit jaar passende kleding. En als je er niet aan houdt, dan zou het zomaar kunnen dat je niet naar binnen mag. Nou, ik ben benieuwd. Aan mij zal het niet liggen hoor. Aan mijn jurk ook niet. Nee, nou, dat wordt snel verkleden, Anke. Dank je wel. Veel bewolking vandaag, veel buien, veel wind. De temperatuur schommelde rond de 18 graden. Ook vannacht en morgenochtend kans op regen en onweer. Morgenmiddag trekken de buien weg en dan zien we misschien nog wel een zonnetje. Dit was Zeeland Nu. Een fijne avond en ook alvast een heel goed weekend gewenst.